Ze nemen tegen serieus de deelnemers van het WK Masters dit weekend in Ierhout. Nou, Mark, wereldrecord. Ja, dat is wel mooi. En ik ben juist gevallen op een 400. Dus daar had ik wel heel protte de balen van. Dus ik wil wel een beetje nog wat terug zetten. Hoe fanatiek had zich binnen op het ijs? Naast de baan is het tijd voor wat gezelligheid. I like it very much. I'm surprised of the condition. I'm like the ice rink and it's good organized and we have a lot of fun. Ik heb net mijn PR gereden hier. Het is sneller dan in Incel. Het voor de schaatsers, voor de liefhebbers, dat is echt ook veel. Ik vind het super, hartstikke leuk. Het is heel goed georganiseerd, dus complimenten sowieso voor de organisatie. En het is leuk, het is goed voor u verzorgen, ik. De organisatie is zelfs ik tegenwies met het toernooi. Ja, het is tot nu toe zeker een heel groot succes. We hebben gisteren een prachtige openingsrit gehad van Jan Ikema en Liewe de Boer. Toen was er ook ontzettend veel publiek. En ja, dat was een geweldige opening. En tot nu toe gaat alles op rolletjes. Dus in de toekomst nog maar een werk hier in Ierhout? Nou, wat mij betreft zeker.